Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een groot aan. Maar het is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Aan Tafel. En we zitten vandaag aan tafel bij de strandpaviljoen De Piraat in Katzand. Het is een prachtige locatie en we hebben vandaag een dame en een heer van de dijkfeesten van Westdorpen. Ja. Ik moet even spieken. Ilse van Langevelde en Patrick Verhoozel. Welkom hier in de uitzending. Dank u. De dijkfeesten in Westdorpen. Ja. Vertel, hoe is dat ooit eens begonnen? Want dan moet ik eigenlijk bij jou wezen. Ja. Nou, voorheen, dus 15 jaar geleden, waren er de Graaf Jansfeesten, maar die zijn ter ziele gegaan. En een paar mensen van verenigingen vonden het heel jammer dat wij niks meer hadden voor de verenigingen op het dorp. We hebben met Jacques de Bliek van de muziekvereniging en Walter van Haalst van de voetbalvereniging en ikzelf dan, ik was secretaris van de muziekvereniging en ik zat ook bij de voetbal. Dus hebben we gezegd van, we gaan ons met ons drieën ons daarvoor zetten en we hebben alle verenigingen uitgenodigd. We hebben samen gepraat, wat willen we? We willen de rommelmarkt er verder bij hebben. Dus wij hebben ons eigenlijk onze handen bijeengeslogen en nog steeds is Ellen van Dijk van toen er ook nog steeds bij. Dus nu, 15 jaar later, zijn we van klein naar heel groot gegroeid. Veel groter gegroeid. Nou, dat is op zich al helemaal fantastisch. Ja. Maar jullie hebben het concept van hoe de Graaf Jansfeesten waren, dat hebben jullie niet helemaal overgenomen. Jullie zijn wel weer van vooraf aan begonnen. Ja, eigenlijk zijn we toen begonnen met alleen maar een rommelmarkt door de straten van Westdorpen, 2 straten. Mm-hmm. En een kleine muziekvereniging die iets deed op een podium. En naderhand is dat eigenlijk verder gegroeid tot het programma wat er nu natuurlijk staat. Ja. Jullie zijn 16 jaar geleden gestart. Er is 1 editie niet doorgegaan vanwege het coronaverhaal. Ja. Dat vind ik toch wel heel bijzonder. Maar er zijn denk ik dan ook nog best veel verenigingen in Westdorpen om dit samen te kunnen doen. Toen wel. Nu zijn er niet zoveel verenigingen meer, maar de verenigingen die er zijn, we werken goed samen. Dus dat is geweldig. Prima. Ja. Maar dan nog heb je natuurlijk een hoop vrijwilligers nodig om dat voor elkaar te krijgen. En die hebben we, gelukkig. We hebben een mooie groep. Ik denk dat Westdorpen een heel prachtig dorp is, want anders krijg je dit niet voor elkaar, denk ik zo. Bedankt je voor alle vrijwilligers, maar we hebben een mooie groep samen. Ja, zeker weten. Dat vind ik toch wel heel bijzonder dat jullie dat eigenlijk zo over hebben kunnen nemen. Is het nou heel lastig om een datum te vinden? Want ik bedoel, er zijn genoeg evenementen natuurlijk in Zeeuws-Vlaanderen die in het voorjaar en zeker tegen de zomer natuurlijk hier plaatsvinden. Zit je dan een ander evenement niet in de weg of zit een ander evenement jullie dan niet in de weg? Nee, we hebben toen gezegd het eerste weekend van juni doen wij ons programma. En om de paar jaar zitten wij gelijk met Vestrok, maar wij hebben daar geen last van. Nee. Ja, omdat jullie concept, de dijkfeest anders is en dus andere mensen aantrekt. En toch hebben wij ook ons publiek, zeg maar, die naar ons komt. En het eerste weekend van juni willen wij gewoon aanhouden. Ja. Dat is bekend bij iedereen. Dat is dan heel fijn natuurlijk om te weten. Maar omdat natuurlijk in Zeeuws-Vlaanderen gelukkig toch wel nog wel het een en ander georganiseerd wordt, zou je elkaar natuurlijk ook een beetje in de weg dat kan, kunnen zitten. Maar we hebben eigenlijk er geen last van. Nee. Patrick, jullie noemen je natuurlijk zelf ook het warmste dorp van Nederland. Ja, dat doen wij niet zelf. Nee, we worden zo genoemd. Dus het staat zelfs op Google dat wij het warmste dorp van Nederland zijn. En we vinden het ook wel heel belangrijk dat we niet alleen het warmste dorp zijn op gebied van temperatuur. Ja. Maar ook op onthalen van nieuwe mensen. We krijgen natuurlijk geregeld wat nieuwe inwoners, vooral uit België. En we willen die ook altijd warm onthalen. En we nodigen ze bij deze ook uit op onze dijkfeesten, voornamelijk ook op onze picknick die ook plaatsvindt op de zondag. Waar iedereen met elkaar in contact kan komen, gegevens kan uitwisselen en kortom elkaar beter kan leren kennen. Ja, dat is wel heel erg leuk. Is dat dan ook allemaal, die dijkfeesten, is dat dan ook allemaal echt bedoeld alleen voor het dorp? Of zijn er ook mensen van buitenaf welkom? Er komen ook mensen van buitenaf, gelukkig. Ja. Dus de omliggende dorpen en misschien wel verder weg? Ook wel wat verder weg. Zeker, bijvoorbeeld we hebben nu onder andere dit jaar een optreden van de CCR Tribute Band. Nou, en we weten dus dat er mensen uit Breda, dus via familie of kennissen, ook speciaal afkomen om te komen kijken. Ja. En het is allemaal gratis, hè? Dus dat spreekt de mensen natuurlijk heel erg aan. Dat vind ik een heel bijzonder ding. Het is een gratis evenement. Ja, ongelooflijk, hè?
Hoe doen jullie dat? Want volgens mij kunnen jullie dat ook niet van de lucht doen, zeg maar. Nee, van de lucht kun je niet leven. Nee. Maar we hebben gelukkig een aantal hele goede sponsoren die ons natuurlijk steunen. Ook van de gemeente Terneuzen krijgen we wel een stuk subsidie. Een kleine, ja. En voor de rest moeten we het hebben van drankgebruik. En het zijn nogal drinkers in West-Dorp. Oeh, niet de beste reclame, maar... Ze stoppen allemaal net op tijd. Ja, maar dat is goed. Maar ze drinken toch wel graag een pilsje. En daar moeten we het eigenlijk van hebben. Oké. Ja, wij mogen dus zelf de horeca, zeg maar. Ja, oké. We hebben natuurlijk oké. niet veel horeca meer. Hè. Er is dus nog geen café in West-Dorp. Ja. Dat is alles. Dus dan is het ook niet zo moeilijk dat we het natuurlijk zelf doen in die grote tenten. Ik kan me voorstellen, als er inderdaad nog wat horeca in West-Dorp zit, dat de horeca zelf daar niet zo mee eens is. Want daar die zegt, ik zie op dit weekend, of die paar dagen zie ik mijn omzet weglopen. En dat vind ik een beetje jammer. In het verleden hebben wij altijd goed samengewerkt, maar nu is er maar 1 café meer in West-Dorp. Ja. En die krijgt ook de kans om mee te doen. Die krijgt ook de kans om mee te doen. Ja. Ja, maar wel bijzonder, omdat in andere dorpen is er natuurlijk nog net iets meer horeca die daar natuurlijk niet zo blij mee zijn. Want ik snap dat ook wel tot op zekere hoogte. Ik ook. Maar ja, je zult het met elkaar moeten doen. Wil je natuurlijk iets leuks neer kunnen zetten, want anders gebeurt er natuurlijk niet heel veel. Nee. Precies. Maar dat gaat heel goed. Vertel eens wat meer over het programma. Want ik zie hier 3 dagen staan, 6, 7 en 8 juni van het jaar. We zijn begonnen eigenlijk met 2 dagen. Dat was zaterdag en zondag. Maar die zondagavond liep altijd vrij laat uit natuurlijk, hè, want s'avonds trad er dan ook nog een band op. Ja. Maar ja, dan kreeg je weer het probleem dat de mensen maandag moesten gaan werken. Dus dan gingen ze wat vroeger weg. Ja. En ze hebben gedacht van, zou het niet iets veranderen? Dat is vorig jaar pas voor de eerste keer geweest. Ja, oké. En hebben we daar dus de vrijdag meegepakt. Dan stoppen we de zondagmorgen niet vroeger, maar hebben de vrijdag erbij. Ja. En die vrijdag die begint om 4 uur 's middags met een talentenshow. Of een talentenshow eigenlijk van de middelbare school. Oh, leuk. Lagere school. Ja? Ja, een lagere school. school, Ja, inderdaad. En er zitten zo'n 120 kinderen. En die doen allemaal, oftewel individueel of in groep, doen ze hun act, zal ik maar zeggen. En dat zijn verschillende soorten acts? Dat je hoeft niet alleen te kunnen zingen? Daar niks van. Nee, we weten helemaal niet wat er gaat gebeuren. Dat is de school zelf die dat doet. Ja. En vroeger deden ze dat ook op school, maar dan was het op school zelf. Ja. Maar nu stellen wij ze in de gelegenheid om het in een tent te doen op een groot podium. Ja. Ja, dat is natuurlijk veel leuker. Dat is natuurlijk wel heel spannend. Het is een win-win, hè. Ja. Voor ons is het Ja. natuurlijk ook goed, hè. Ga verder. Ga verder. Dus na die talentenshow gaan we dus over naar een pre-party voor de jeugd. Dus eigenlijk willen we dus van echt de kinderen van de lagere school overgaan naar de tieners. Ook iets leuks bieden? En, juist, en er zijn ook 2 jonge discjockeys van West-Dorp die dus plaatjes gaan draaien in samenwerking met onze eigen discjockeys. Ja. En dan daarna gaan we ook weer over naar een 1890s Millie's Party. Ja. En onder auspicie van Radio Mi Amigo. Nu, mensen van onze leeftijd, die kenden in de tijd Radio Mi Amigo, Radio Noordzee, Radio Veronica, de befaamde piratenzenders. Ja. We zitten hier ook bij de Piraat. Ja. We waren piratenzenders. Ja. En Mi Amigo, Past dat was... Ja, dat past precies, ja. En Mi Amigo, die zond dus uit vanuit Playa de Aro. Dus van op zee. Ja. En we hebben dus een samenwerking met de mensen, die bestaan 50 jaar, Radio Mi Amigo. En er komen 2 discjockeys van destijds, dat zijn Ton Schipper en Wim de Groot. Die komen dus plaatjes draaien, die komen de bekende jingles van vroeger draaien. Oh, leuk. In samenwerking met 2 van onze disjockeys, Henny en Peter. Ja. En die jonge gastjes, dat is dan net ervoor. Hè. Ja, Dus, leuk. Dus dat is het programma van de vrijdag. Ja. Dan wat de muziek betreft hebben we op zaterdag 's middags Wendy's Dance. Dat is een dansoptreden van de Wendy's Dansschool. Ja. Dan om 7:30 de Basefield Originals. Dat is een coverband uit België. Ja. En dan om 10 uur hebben we dan de CCR Tribute Band. Dus dat is eigenlijk en dat is dezelfde tributeband als die... Nee, er zijn er een paar verschillende. Oh, er zijn een paar verschillende. Is zeker zo goed. Maar is ook goed. Is zeker Ik wou net goed. zeggen, We we hebben hebben er wel gezien. uitgebreide programma's gehad op de grote ja. Nederlandse zenders Mooi. natuurlijk. Die mensen zijn niet meer betaalbaar. Hè. Om dat gratis te doen. Na de deelname aan dat soort shows zal dat minder aantrekkelijk zijn, ja. Dus dat is het muziekprogramma van de zaterdag. En dan de zondag hebben we ook nog tijdens de picknick hebben we een karaoke. Oh ja, leuk. En dat wordt dan ook weer aangevuld met een optreden van de RMFNH-band. Dat is een band uit de buurt bij ons met een paar plaatselijke muzikanten. Okay. Maar met hele goede muziek. Oh. Maar nu heb je het alleen over het muziekprogramma. Ja. Er is denk ik nog wel veel meer te doen. En een picknick op zondag,
dat is een kwestie van je neemt je eigen spulletjes mee en je gaat gezellig met elkaar op ergens zitten om in de tent. gewoon gezellig in de tent worden allemaal tafels. We weten op voorhand hoeveel mensen er komen. Ja. Want we moeten wel opgeven natuurlijk. Dus we zetten alles klaar. En we zorgen ook dat de mensen een beetje met elkaar aan tafel zitten die elkaar kennen. Ja. En zo kunnen ze ook kennis maken met nieuwe mensen. Ja. We krijgen ook allemaal een glaasje kava. Krijgen een glaasje kava gratis. Ja. Ook gesponsord weer natuurlijk. Maar die sponsors die noemen we straks nog wel even, een paar. Ja, dat... En op zondagmorgen hebben we ook de oldtimerrit. Ja, dus oldtimerrit, ja. Zondagmorgen. Maar we waren, zullen dat beginnen bij de zaterdag even. Hè. Dus zaterdag begint met een garagesale en een kinderrommelmarkt. Dat is ook allemaal vlakbij de tent op het Kerkplein. Ja. Om 2 uur is er dan een familie fietszoektocht. Familie fietszoektocht. Ja. Waar ze zich kunnen voor inschrijven en dan een parcours afleggen van ongeveer een 13 kilometer. Wat ze dus via plaatjes en wat dan ook en met vragen beantwoorden. Leuk. Ja. Dan om 3:30 is er ook een kaarting. Bieden zonder roem. Wij zijn zelf lid van een kaartclub in Westdorpen. Okay. En daarom kwamen we vanavond een beetje later, omdat we vanmiddag kaarting hadden. Dat was wel heel belangrijk. Jullie zijn hier op tijd hoor. Ja, maar dat moest natuurlijk wel bezig blijven. Ja. En dus dan is er een speciale kaarting op die dag op zaterdag om 3:30. Maar ik moet dat wel op die manier kunnen kaarten om mee te kunnen doen? Ja. Of, ja. Dat moeten we nog iets nog even leren. We willen er ook nog even iets bij aan toevoegen. Het Oud Museum zit in de kerk bij ons. Ja. En die zijn dit jaar niet open, want die gaan dan in het café, dat nu gesloten is, Café Touwe Raadhuis, hebben die daar nu een tentoonstelling over Sint-Sebastiaan de Schuttersvereniging. Dus dat wil ik ook even meegeven. Oh, wat leuk. Maar dat wordt georganiseerd. Dat is een vereniging bij jullie? Oud Museum. Ja, dat wat niet meer. Die vereniging die is net opgedoekt. Ah ja, oké. Gestopt, zo moet ik het zeggen. Okay. Ja, leuk. Ja. Nou, dan gaan we nog even verder in. Gaan we nog verder? Naar de zondag. Ja, we hadden het net over die oldtimers. Ja. Dus we hebben sinds vorig jaar een nieuwe vereniging in Westdorpen, de Oldtimersgroep, OTG. Ja. En die hebben vorig jaar voor de eerste keer een toerrit georganiseerd. En met een maximum van 50 auto's. Dus dat was volledig volzet. Dit jaar zijn er al 70. En die maken dus een toertje door West-Vlaanderen, alle prachtige dingen. Er wordt ook een fotowedstrijd aan vastgekoppeld. Okay. En zij moeten daar natuurlijk wel iets van inschrijvingsgeld voor betalen. Maar ze krijgen dan bij aankomst morgens voor het vertrek krijgen zij een koffie met een bolus. Dus iets specifiek Zeeuws aangeboden. Ja. En s'avonds als ze terug zijn krijgen ze dan nog eens van Goedals, de supermarkt van bij ons, krijgen ze dan nog gratis een hamburger. Ja. En de grote sponsor? Onze grote sponsor op dit moment, dat is Dima Rossi, onze plaatselijke schilderbedrijf. En die bestaat ook 10 jaar. Oh, dat was ook al heel bijzonder. Ja. En heel mooi dat die mensen ons op deze manier, want ze helpen ons niet alleen financieel, maar ook in soms bedenken van dingen. Dat is het allerleukste. Ze gaan ook een goodiebag schenken aan degenen die dus meedoen met die toertocht van de oldtimers. Ja. Jullie zijn een dorp met 2000 inwoners. Ongeveer. Ja. Maar het is natuurlijk niet een heel groot dorp natuurlijk. Maar als ik dit zo hoor, krijgen jullie toch wel een hoop op die 3 dagen natuurlijk wel een hele hoop mensen op bezoek, zeg maar, om dit te kunnen doen. Want dit heeft natuurlijk wel aantrekking. Het is anders dan de andere evenementen. Ja. Vestrock is wat anders dan de dijkfeesten in Westdorpen. Er zit natuurlijk gewoon verschil in. Ja. Ik vind dat toch wel... we doen ons best en we hopen altijd op... hoe meer mensen we hebben, hoe meer we inkomen hebben. Hè? Ja. Dus dat is ook logisch. Ja. Maar nu net onder andere, kijk, als buitenstaander kun je op die picknick inschrijven? Ja, dus dat gebeurt weinig. Het zijn meestal wel mensen van maar dat kan wel. Maar bijvoorbeeld de oldtimerrit, zeg maar. Stel dat ik ik heb toevallig nog geen oldtimer, maar stel dat ik er of iemand weet waar ik mee zou kunnen rijden, dan zou ik me daar ook voor aan kunnen melden. Ik hoef geen lid te zijn van de vereniging die jullie... Maar er zit er ook Belgen bij en zo, want hij heeft natuurlijk al een beetje verteld wie er allemaal meedoen. Dus ze komen van overal. En de organisator Stijn, dat is een Belg die ook in Westdorp is komen wonen en die dus zeer goed geïntegreerd is in de gemeenschap. En eigenlijk alles komt ook op Facebook terecht. Facebook, tegenwoordig is dat natuurlijk... We nu al heel veel reclame voor de jonge mensen. Ja. Instagram, Facebook, TikTok. Dat is een aparte discussie, maar inderdaad, dat is de manier om te laten weten wat er allemaal, als mensen wat willen weten, dat ze dat daar kunnen vinden. Ja. Jullie hebben geen aparte website daarvan, jullie doen het alleen maar via de sociale media. We hebben
Nee, dat is geen dat is Nee, een logo, hè? we hebben Een website? een website, tuurlijk Hebben we wel. een Van website? Westdorp. Oké, nou, dan moeten we gewoon even gaan opzoeken. Googlen. Even Googeltjes ja. doen, want dat kan iedereen natuurlijk op dat klopt. moment. Maar op Facebook verschijnt ook heel veel. Ja. Constant worden er door bepaalde mensen de nieuwe evenementen erop gezet. Westdorpse dijk. En wij zullen het ook nog wel even een keer door beeld laten komen is heel lief. tijdens de uitzending. Ik moet zeggen dat ik bijzonder onder de indruk ben van hoe jullie dat in de afgelopen jaren hebben uitgebouwd. Ja, En dat we eigenlijk ook als inwoners ook niet goed weten dat er zulke leuke evenementen zijn. Ja. Ja, Ik denk, het is, Maar we hebben echt hele goede mensen, er zijn er bijgekomen. Benny en Henny, 2 broers, Ja. de Hurtenaren, die zijn er ook bijgekomen. Chris de Rover is erbij gekomen. Katja Buitaert is erbij gekomen. Dat zijn allemaal wel ook niet meer de jongste mensen. Katja, die valt nog goed mee, die is aan het begin van de 50, dus dat gaat nog goed. Maar voor de rest zijn we allemaal toch wel een beetje ouder. Maar ja, het gaat allemaal nog heel goed. We hopen wel natuurlijk. En zoals elke vereniging, dat er in de loop van de jaren dat er misschien eens wat voor jongen, jong bloed aankomt. Nou, dus, Maar wij daar starten hebben we al in goede hoop op. september. ja. En eigenlijk al in januari zit ons programma al Nou, dat is toch helemaal redelijk fantastisch. vast. Ja. Dus we starten op 6 juni. 6 juni om 4 uur 's middags. Ja. En we eindigen zondagmiddag. Ja. Op 8 juni Zondagavond. met allerlei mooie dingen. Ja. Ja, Dus eigenlijk is het gewoon een oproep aan de kijkers van ga er gewoon eens een keer kijken. zeker. Kom langs. Kom eens langs en geniet eens even mee van dit mooie feest. De Dijkfeesten in Westdorpen. Ik wil jullie allebei hartelijk bedanken om helemaal naar hier te komen. Graag gedaan. Bedankt voor de Veel uitnodiging. succes met deze 15e min of meer nog een jubileum editie, Ja. zeg maar. Ja. Ik wens jullie veel succes daarbij. Dankjewel. De kijkers, ik denk dat we gewoon ook eens even een keer moeten gaan kijken bij de Dijkfeesten in Westdorpen. Hartelijk bedankt voor het kijken en graag tot een andere keer.